Hè? Van wie? Wat is het? Serieus? Bro. Laura, la semana pasada. Hond, joh. Het is gewoon zo'n chickies te maken, die kip. Tim, jij bent gewoon deze ook wel overblijven. Hè? Ik al die mensen gek. Ja. Jimmy zit gewoon te Spaans met Spaanse cheetah. Nee. Hey. Ik zag je wilde uit al, maar hier Gracias.
gisteren in ieder geval. Dingen gaan laag, jongen, moet je kijken. Nee, gaat mee hoog, hè. Tot één boom nog niet genoeg is. Aquí con mierda no me venga. Thank you. Gelijk zwaaien. Zo'n route.
Gracias.